Stel jezelf even voor. Wie ben je? Welke partij ben je? Wat heb je de afgelopen 4 jaar gedaan? En wat gaan jullie de komende 4 jaar doen? Ja, hallo allemaal beste luisteraars. Mijn naam is Mark Charlier. Ik ben lijsttrekker van Lokaal Alternatief in Kerkrade. Wij zijn een lokale partij en waren in de afgelopen 4 jaar in de oppositie. En dan zou je denken van wat kun je nou doen vanuit de oppositie? Nou, best wel veel. En dat komt omdat wij eigenlijk niet voor niks alternatief in onze naam hebben staan. Wij zoeken altijd naar de beste oplossing. Dat betekent dat als er een voorstel is in de raad waarvan we denken, och, dat is goed, dan zoeken we nog altijd van, kunnen we het niet toch nog iets verbeteren? Moet er hier niet iets naar links, daar iets naar rechts? En als we tegen iets zijn, dan zoeken we naar een oplossing hoe het wel zou kunnen. Nou, en dat betekent dat we heel erg veel inzetten op samenwerking, overleg met andere partijen en op die manier eigenlijk toch wel dingen kunnen bereiken, ondanks onze rol in de oppositie. Dus bijvoorbeeld in de afgelopen 4 jaar, als we kijken naar burgerparticipatie in Kerkrade, hebben we bij een aantal projecten ervoor kunnen zorgen dat waar in eerste instantie nog niet echt aan burgerparticipatie gedaan was, dat uiteindelijk toch is gebeurd. En denk dan bijvoorbeeld aan het project in de Spekhofstraat, waar een distributiecentrum gebouwd zou gaan worden en de mensen daar eigenlijk niet in gekend waren. En zo kunnen we dus toch iets doen vanuit die oppositie. Wat we ook gedaan hebben, het is helaas zo dat we in Kerkrade best wel veel mensen hebben die niet echt hoog opgeleid zijn. We hebben zelfs een groot percentage analfabeten in onze gemeente. En hoe kun je dat dan in ieder geval proberen te voorkomen? Dat is door vanaf jonge leeftijd mensen te laten lezen. En wat we hebben kunnen bereiken is dat op een voorstel van ons leesconsulenten zijn ingesteld vanuit de gemeente, die op scholen langs gaan en de kinderen leren dat lezen leuk is. Want als je veel leest, ja, je begrijpt het al, dan is analfabetisme natuurlijk iets wat niet snel zal voorkomen. Ja, wat willen we gaan doen in de komende 4 jaar? Heel veel. We willen eigenlijk vooral op de ingeslagen weg doorgaan. Want er is natuurlijk veel gerealiseerd. Het beleid van de gemeenteraad is door het college goed uitgevoerd. Woningen zijn bijgekomen. En als we dan kijken naar die woningen, dan zijn wij van mening dat je eigenlijk breder moet kijken naar hoe je die woningen invult. En denk dus daarbij bijvoorbeeld aan dat we van mening zijn dat ook in de hogere sector woningen moeten komen. Daar gaat iemand heen die nu in een middenklassewoning zit. Vanuit die middenklassewoning die vrijkomt, komt iemand in een sociale woning. En zo krijg je eigenlijk doorgroei in die markt. En dat is iets waar iedereen altijd van roept. De woningmarkt stokt. Nou, dat komt omdat aan de bovenkant te weinig aanbod is. En natuurlijk willen we zorgen dat Kerkrade een stuk veiliger wordt. Gisteren weer een vreselijk onderzoek van het NRC dat we bij de meest criminele regio's van Nederland horen. Ja, daar moet echt iets aan gebeuren. En natuurlijk, onze regiopositie met de Duitse grens naast ons zorgt ervoor dat dat best wel lastig te realiseren is. Maar we doen er alles aan om het wel voor elkaar te krijgen. En als ik hier toch bij RTV Parkstad zit, een niet onbelangrijk dossier in de komende 4 jaar is natuurlijk de keuze voor een streekomroep. Toch iets wat van belang is voor iedereen in Kerkrade, om ook het nieuws uit onze regio goed onder de aandacht gebracht te krijgen. En ons absolute speerpunt is dat we vinden dat jongeren tot 18 jaar gratis moeten kunnen gaan sporten in verenigingsverband. En het heeft 2 voordelen. Sporten, zodat ze gaan bewegen. En in verenigingsverband, zodat ze verantwoordelijkheid leren. Verantwoordelijkheid naar het bestuur toe. Misschien zelf een bestuursfunctie gaan invullen. Verantwoordelijkheid naar hun collega-leden toe. Dus dat vinden we hartstikke belangrijk. En natuurlijk mag de steun voor culturele verenigingen en evenementen niet achterblijven in Kerkrade. Cultuur en verenigingen, dat zijn eigenlijk de bouwstenen van de samenleving. En ik gaf het in het begin al aan, wij zijn heel erg voor samenwerken. Dus hoe wil je het beter doen? Door het verenigingsleven en de cultuur te stimuleren en op die manier ervoor te zorgen dat we eigenlijk een vast fundament onder onze samenleving in Kerkrade krijgen. Dus niet vergeten, morgen 18 maart stemmen, lijst 4, lokaal alternatief, want lokaal raakt ons allemaal.